Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sasaba yokoromo we wato wala mala, ala de Lucia de Ruben, ala mala me karunu, fuko archi de pres partori, fanyun sufsra na seipsa. Sobu some baro di not gogo mit zuid, oost gogo mit west, wins pdf mama sernang. Af je kom face kom back of je skommel in amaka, de teki kiki brokoi lekker. En Miss Donja sanga brarut. Ja, Mas Gambo, Lexai Taki, Tidiu de Baka, u cara programa. Maar voor zo'n bijing, wat bar ala desma odi na trasi, ala diaspora, ala sernamang, we bar de wa odi, we actie de harde bangi, Lexai Taki, harde bangi, de sturu, fuko arki de toru wantide, we tak toru, we tak over economie, we tak over volksgezondheid, en we tak over bepaalde man die eigenlijk nou mag tak moro. En de mij opereren voor een leg afvallig uit bepaalde toren. En een programma is een leg uit prijs was aan de. Anders zou maar zeggen. Asasan de wante de ma opo de mofo, na soso gef de ma speed kadoro. Isabi wa yartem beteju taki, de man va parse bedrog. Anga de tra aanhangsel den, de satellietvoeding. De man dat die is zoekhoef spoit wan gef ko in die hersen. Isabi toch dat just lotto e konde in die hersen, de ne denk moro fara. Maar sade teji dat e tang. Abu wan de ne shi. En daarom meki me juwa odof tide. A regeren no kan jompo abrawan libaji de no wan jompo abrawan gotro jeng. Dat no kan. Isabi toch. Asana ango ankong. Je verstand. Zo. Dat wordt tak over a economie. Ja. Ja, want a economie bonfurusma eigenlijk a regering die si na opruimer. Ja. En a regering die si na veroorzaker. Fa asan soude. De man schrijven morogorofu, de man schrijven rotzooi. Maar inderdaad, te Lukasani, dan inosa pembijing. Isabi toch? Alekte da feswan busi, babunefi maka, ala soort sande, men im kapa busi. Natuurlijk. Want bunda baka busi. Dat nou zo. Men kapa busi gogo mita bung. En odi ai e frede woroko. Want na dat heb sanga de man. De jompo lip mati. Isabi toch, want de man aye frede woroko, want de man tak na you aye frede woroko. Want TBG woroko bada iser fo fraki eigen aftak tang. Mingado. Asu maar mbe frede jongo, luko faram de. Ja. Je verstaan. Dat je shitaki a economie be panya, a be scatter, ano be de not noti. Da regering die si santoki Brunswijk, o teka bara. Maar apripo, alasani sango verkeerd afesi, dat we ita ebi, ja president tak na santoki, na enomedu, na ena ogre de skapu. Ja, maar de mans na zuiver a wari domri toch. Isabi toch. De mo fo furanga foru wiri dat de lonfa wan bongo na trabong. Dat de bartak luko furma. Terwijl de na de very man di nyama foru. En de man die si, de man nyama foranga herin bere. Ja. Isabi toch. Luko efi sarakti wan foru toch, wan uma foru. Isarakten. Dat toch wan exidete in bere. Adi mus kontamara doro. Ala dat de man nyang. Zo. Je verstaan. De man brok alasani. De man scatter alasani. Je verstaan. Dus de regering die zie. De san tranga nana sasa ba yokromo. Mi serve firen tu braro te firen. Allemaal firen. Maar i mus ab wan beginpunt pe in Beijing fu chenchi asani mek wan chenchi kong. En na so asane seti. Asane setanga wan hantom drai. Ano wan spreukje go taki. Isabi toch. Dus magic. Je go doen een spreuk dan. Wan saka etro wan libisma of zo. Nee. Asan ne worko zo. Asan na een wetmatigheid. En na economie ser na beskatter helemaal. Den begrijpt dat a president disi.
ane weri, de anga neti, a de bezig, e luku, fa asan museti. Dat nou. Je verstaan. Maar je abisma ook toe die de ertussen, want asan had de man, omdat de no be man doen. Nee. Want dat beleid sa de man be abina dicholo tapolo. Ja. Isabi toch? Want populistisch beleid, G-Suite Sani, yere jaso. Isap fosi de man be serlek tongo, a wenkri. Ja. As nees wenkri. Ja. Da per nasi, dat de man ba wan tromu, want altijd de, ala also be ab wan tromu, want de man be bakak sabato. Ja. Kesafo brood, Ja, ja. dat de man pote in de tromu, de karsin blek. Maar dan, you, if you do fi also klari, de egonai mati toch. Ja. Dat we man be loblek tongo. Mhm. Dat de man jama le mate ama walechi. Ja, ja. De ju wan saba. Ja, ja. Dus na sanda tare gere be duanga de man. Ja, ja, Dus ja. amai meki leka lek tongo. Da mai chiria ondero. Leka seje. Want da ei verreken serefi. Dus dat. Want amai nya alek saba. En de na noti. Mhm. I verstaan toch? Ja, ja. Maar je loba mam dat amai ji walechi fa lek tongo. Dus dat die. En dat no kan. Nee. A regering die sneji ja lechi fa to. Fa lek tongo. Nee. A regering die si eleri fem met moeite. Fi hori serefi. Kust. Ja, en daarom had president tak ook toe dat hij bepaalde man in een econoom, Ja. ja, kijk, als aan bij de zodat akkoorden, ik zei dat hij akkoorden, als aan de bego, drama Scatter. scatter Ja. dan a regering die zie, aan de lijn voor chansen toki, Ja. ama karde manat ook dat je koye puno, O mi sabator sa ye. ko sit atori, Dama be karala de Ja, kon ja. man de sabi man. ja, Isabi tak. Tak kong. ja, Isabi tak. Uko yepi. Uko komeku spa anu want wala mala serdamang. Je verstaan. dat karde man ko, natuurlijk, de mannen eigenlijk, de mannen taki de mij taki, maar de mannen doen man. O de swakti. Afaraga de wai dape na gebouw de man. Ja. Na tachi man faraga. Taki, de sabing. De De mannen sabing. sabing gevallen. De sabeng. En op een gegeven moment, de regering, we moesten kwam door Sikon, je hebt atori naar IMF. Is dat toch? Ja. Dus je begrijpt nu, je ziet een koers, is sagagagro. Ja. En ator dat hij eigenlijk een president op moeite naar sanati. Maar de president tak hier no. Even koers gualok toe, We kurutu. we krutu. Even saka, We we kurutu. krutu. Nou, de president tak hier no, mo leggen uit Pokango. Eigenlijk op elkaar volk hier. Sa president tak hier. Ja. Ko archen. Zo was er een gezaghebbende economische organisatievereniging. Als die koers neemt, leveren ze kritiek. Als die koers niet haalt, leveren ze kritiek. We laten ze een spiegel voor zichzelf houden. En zichzelf gaan beoordelen. En laten zij voorlopig zich niet bezighouden met de economie. Want ze hebben geen verstand van. Daar hebben we geen verstand van. Oké? De wasabi, finance en economie, dat peko, dat kon dat jam. Dat jam lekker. Dat jam lekker. Zo. Dat doe je dat. Maar de veroorzaker. Ja. De man die zorgt dat hij kon zo vara. De tek jij luku ding. A 3 eenheid. A one de man. Ik kan niet zeggen econoom. Be kare zelf econoom. A trouwen be tralala. Ja. A trouwen dat die. Van de Leen. Ja. Boefie van de Leen. Hoeveel van de lijn. Luku ding. Na de man die si zorgt dat hij serna kon in een situatie. Ja. Dat de econoom die hebben kritiseren regering die si. Dat mi wan beji ding. Dat mek de go te raden aan de 3 man die dappen die he shit op a beeld. Ja. Isabi toch. Do gade man do accident ak samsa. En me beji de 3 man die stu. Sumano da also. Me bedoel fi da wa traperesi. De ka sen wan video kong. Pe beji pardon. Fu say do. Ja. Isabi toch de 2 man. En a one of de man de jaite. I verstaan. Ja. Maar man dat nou een hulplijn. EE7. Ja. Isabi toch. Na man be op a latiji hoefie van de lijn. Ja, ja. Dat ik alleen. Ik heb bora plafond. Mama dat nolo no. Anolo Nee, en no lawyer. Atang. Amus tanto. Oh ja. Oh. Hij heeft nog hoop. Oh, hoop. Hoe doe Ja. sang? Kan dat motor 118. Oh, dat die.
Dati, Isabi to. maar je rin masar gambo, je takatorso. Maar je plak over ik om na de manisi. Broko alasani. Dus in hem luka a monideel. In hem luka ook toe. Volksgezondheid. Ja, de man broko. De Alasi de man broko. Nee, want die Ika zei, buto. in begrijp dat het beleid bij de Dicholo Tapolo. Ja, ja. Populistisch. Ja. Dus dat, na lektongo beleid toch. Met Ja. jiwa lechi van lektongo, dat ben je zoet. Ja, want me begrijp ook toe, Masaras Gambo. Die zijn samen de Mangolina de pensioenfonds ook toe. Ja. Dat ben de man broko toe. De man broko Pensioenfonds, pensioenfonds. kiezen nog meer, hè. SZF. toe. Alasi de man Iba broko. man, wa mai dere wan radiostation bego tek money. Met tegi. A SZF. Met 10 doezoe of 20 doezoe. Zo, ja, alamong. Zogenaamd die sociale doel. Met tegi. De grote oplichter, man. Meneer, dus met tegi, we tak over volksgezondheid. Dat we Arki Nongru, wat parlementariër, Ja, zou leggen uit dat we op Chimoro varen. mooi zo. Dat wij mooie woorden niet willen horen naar mooie woorden, we willen resultaten zien. En we hebben de minister getriggerd in feite om aan te geven wat die minister in die 4 jaar heeft gedaan. Wij weten dat de gezondheidszorg niet datgene is wat we willen hebben. Het is iets dat leidt tot irritatie en ontevredenheid bij grote delen van de samenleving. Eenvoudige labtesten kunnen niet in Suriname worden gedaan. Toch? Onze grootste ziekenhuis, het academisch ziekenhuis, beschikt over een laboratorium waar je, als je wordt verwezen door een arts, een specialist, om onderzoek te doen, een analyse te doen, dat enkele van de dingen van die lijst niet gedaan kunnen worden hier. En dat is niet in het voordeel van de patiënt, van betrokkenen die dan zo'n lab aanspreekt, bezoekt voor onderzoek. En wat wij willen hebben is dus dat de samenleving correct, juist en genoegzaam wordt bediend van medische zorg kwalitatief hoog. Dat hebben we eerder gehad in Suriname. Wat we ook weten is dus dat die financiële economische situatie en in 2018 reeds heeft de Nationale Ziekenhuisraad alarm geslagen en heeft aangegeven dat de ziekenhuizen op instorten staan, tussen aanhalingstekens, dat het management, het beheer, de dienstverlening, alles in een zodanige positie is gekomen dat optimale dienstverlening bijna niet meer mogelijk is. U hoort de minister zeggen dat reeds in 2019 een injectie van 38 miljoen is gegeven aan het academisch ziekenhuis. Dat impliceert dus wat de situatie was van het academisch ziekenhuis. U weet zelf dat meneer Bouterse hier als president met veel fanfare had aangekondigd de bouw van een nieuwe academisch medisch centrum, welke gefinancierd zou worden door de ISDB, waarvoor er reeds $4 miljoen was betaald aan de consultant om het een en ander te ontwerpen en een aanvang voor te bereiden voor die nieuwbouw. Dat is nooit gekomen. Maar dat betekent ook dus dat daar toen reeds is aangegeven wat de positie was van het academisch ziekenhuis en dat het ondersteuning behoefde en dat we zo niet door konden gaan. Dit zijn allemaal indicatoren die ik heb genoemd, die aangeven dat wanneer deze regering aantreedt in 2020, de gezondheidszorg in Suriname in een diepe dal was, in een crisis was en dat de dienstverlening niet optimaal was en dat er veel ontevredenheid was in die samenleving over die dienstverlening. En dan zeg ik in mijn spreekbeurt aan die minister, leg me uit wat je in de 4 jaar hebt gedaan om die dienstverlening te verbeteren. En de minister heeft een aantal slides gepresenteerd waaruit wij inderdaad zien dat er veel geïnvesteerd is, dat alleen bij het academisch ziekenhuis er bijna $500 miljoen geïnvesteerd is, bij ICU erin geïnvesteerd is, maar ook bij andere ziekenhuizen, bij de RGD, toch? Ook in Mungo, Wanica, er investeringen zijn gepleegd. Echter is het wel zo dat de dienstverlening tot de dag van vandaag niet één is wat wij wensen. En de minister heeft aangegeven wat de voorbereidingen zijn
voor het komend jaar. We hadden, ik mocht slechts 2 minuten een punt van orde maken om een aantal dingen te onderstrepen. Maar we zijn niet helemaal tevreden met zoals het nu is. En wij zullen de regering inderdaad aansporen en aanmoedigen om de prioriteiten zodanig te stellen dat zaken als criminaliteitsbeheersing, zaken als gezondheidszorg, zonder meer heel veel en hoge aandacht moeten krijgen van die regering. En maximaal inzet wordt gepleegd financieel om dit een beetje beter te laten zijn voor die samenleving. Ik denk dat wij niet kunnen zeggen dat deze regering de ziekenzorg, de gezondheidszorg heeft verwaarloosd. We zien duidelijk nogmaals uit alles wat de minister heeft gepresenteerd dat er inspanningen worden gepleegd om de zorg op een hoger niveau te brengen. Maar we zijn er nog niet. En laat me nog een keer voor de zoveelste keer aangeven dat onze financiële positie waar wij zijn gestart als deze regering wel één is geweest dat ons minder mogelijkheden heeft geboden. Zo, dan serve jere sa masara yogi taki. Maar laatste sinds nederving. Dat if a regering disi be op a situatie sang van toen in 2010 aan een koers voor 82. Ja. Dan zaten we lekker op rozen. Ja, ja. Isabi, want de man sap mek beleid. Ja. De sap doen. Isabi toch? Want een regering die staki, je moet een volk geen voeding geven, je moet een volk opvoeden. Ja. Isabi toch? Ja. Lek van mij heb je afvak bewegen ook toe. Want de mij sek de serevi. Maar je moet je achterban ook gaan leren budgetteren. Ja. Isabi toch? Vadem go om naar een alibi. Want we komen uit een diepe dal. Ja. Je verstaat toch? En daarmee vind ik, if een regering is donanga you in tafra, want zijn regering die zijn president die geduld, Geduld. patiëntie. Hij grijpt niet gauw naar het geweer of bedreigingen. Nee. Dat doet hij niet. Nee. Je verstaat? Maar takang ay. Maar loop dialoog. Maar nodig je uit. Amai karikov kotaki. En janga man be taki ba. Dat doet taki. Dat want to managers de dat je actie a gesprek baka. Maar je biji grijp actiemodel. Na sa druk heb je omdat iemand taanlijk voorzitter. Ja. Ja. Omdat iemand hoorde wordt komen zoet. Of kan de je vrede. En je vakcentrale de oppo. Dus dat dat je vrede. Dus dat. Dat de mij vrede. Dat we go in actie. Score op je leer onder. Na manga you na mabere mek de Dus tuara. dat is. Isabi toch. Ja. Dat unatrob. En je lukutaki. Teramantak uga koga score. Want we gaan regering. U de bezig. U de conclave. Maar je ziet dat uit een bepaalde ukume. Takasana ukufu false. Isabi toch. Pe a jong man die dape. Amandi event taki amustang sabotera regering disi. Masara ner kusu. I verstaat toch. Tak dat tanga if yurus koro de disanga dati. Ma if ilas watara. If is data pon toko banyi. De no kartera fisif kos don de strum guanga watara. Dus dat is. Da you wata tapi toko banyi. Ja. I verstand. Ja, maar zeg gambo. Dat is helemaal leti. Toch? Maar ja, jere, no. Kijk, onderwijs die gaat eigenlijk herdi. Ja. Je ziet dat ze nego, Ja. omdat de pching gaat scoren. Ja. Maar je hebt trasan die leg uit ook toe het pres. Leg ons aan uit ook toe over je jobogo, je joboko. Ator dat na watori. Luku, daarom mek de bijisma ba wansane taki. Tego suku woroko no guanga mati. Ja. Ja, we begrijpen. Want if a so toe. You know, fena woroko era. Dus dat is. Wie sabe de sotaka man bibliotheek ja woroko. Maar pech van man e over mystery. Ja. Je verstaat toch? Dus dat na sideline. Dus je bedoelt dat if minanga you jump in een boto. Ja, utak we para jaso vanaf jago go met sekant, se mofo. Ja. Isabi toch?
Bengo. Dan no mo doro pe aparati de Suriname rivier como wena. Itaki negomoro. Itaki negomoro want ishi biji dry color dape anga de san dati de fentaki negomoro de suengo na linker oever ego na Sif Leonsberg dape. Isabi toch. Je ga baranti dape. Isabi want a baranti ide. Ja, ja. En a san dati cha onzekerheid. Want da afvolke tak mamigado. Zijn de man die zich moto. Dati. Isabi toch. En a enige reden die de man ji. Armoede. Maar de mans no sap suma be creëren armoede. Ja. En vooral een man die jumpo. Isabi toch. Dan mi wan accent aki if amek 2010 mee. Ja. Dat zijn de anetak de man die poras aan die mek in 2010. Dati. Ja. Zijn de anetak dati. Zijn de anetak dati. Adje sa wan breng tong de werje den. Ja, dat we mega presidentsricht taki. Ja. Hoe het schip in rustig water te brengen en naar een andere bestemming te gaan. En zo moet je het ook zien. Waarbij ik inderdaad voor die grote uitdaging heb gestaan. En de gevolgen zijn duidelijk merkbaar. Dat één partner het niet heeft kunnen uithouden en eruit is gesprongen. Dat andere partners onzeker worden en niet weten wat ze moeten doen. En de samenleving soms onzeker en angstig wordt en soms hoop begint te verliezen. Dan moet je daar zijn als leider en dan moet je daar zijn als kapitein om koers vast te houden. Dat doe je a president. A bigi man die si. Ama a Engelsman botaki, he is damn right. Want me bedoel taki, uno kai feti de man die stakru. Ja. Isabi ga feti toch. Dat iedereen luku, I denk je abi stinga man. Ja, ja. Dat you want napo. Ja. Maar na dat heb sa. Maar libi me kigo, dede. Maar president is aan een partij. De go nomo en de bezig. Redda volk die. Ja. En dat belangrijk. You know, de man die zie, like say taki, oorlog toch. Ja. Je go fit oorlog, Ja. dan je go fit gisrenang. Ja. Je fit gisrenang, die Ja. go aan trak onder. Ja. Die sa santra, de tak, desnoods niet dede. Ja. Maar me go doro. Me go doro. En me go scouvret as a kondresernang. Ja. En dat a president do. You kan smoto uit a waji, Maar me go doro. me go doro wan mi wan redden, mi kondresernang. Mi konderser na. En dat heb sanu. Ja, dus de man die zie, van de man bij kar de man die, NSB'er. Isabi Tweede Wereldoorlog toch? Ja, ja. De man bij kar de soort man die is NSB'er. Isabi de man go heel lang aan vijand. Ja toch. Isabi toch? Ja, ja. En dit is gevaarlijk. Ja man. De man is gevaarlijk. Maar kan zoiets trouwen. Gewoon. Maar zoiets trouwen Maar toch. van achteren. Van achteren, maar Maar zoiets. naki ons Maar dat heeft sanu toch. Van achteren, maar naki. Van achteren de man naki ons kiek in de rug. Ja, sorry, maar Isabi naki. toch? De man stakru. Ja, want dan leg je uit dat je no, doe be feti, dan agombem deso, man be leg. Terwijl, ama be vrede go. Vrede. Ama vrede go. Ai. Isabi, ama sabi, walo obstacle bode. En mine boma yi setatori, dus beter hem guara. Beter hem goe. Nee, go leggen volk uit. Mina dekati. Juist. Daarmee go wakkie mo go leggen volk uit tak na om armoede. Dus dat hij. Maar iseref be de do be sete poti 2010. Ja. Die do lasa verkiezing. Isabala de Tori. Isabala de Sani. Isap taka koers bij de twee takten. Ja. En gaandeweg haar red. Iseref be voor oppositie toe. Ja. I verstaan. Dat is daarna die do pot edeka want takwere no. Wo pura volk. Wo setting. Ai. De long. Verrader. Verrader. Ja. Lafaard. Ja. Wat er de toe? Van Fupara. Adouf para. Abortori. Abortori para. moest Ator taki dat toch. want de man tak van de man be chapara koin ontwikkelen. Sanko bera para me. Abort. Vertel me rotjara. Want me rei ala day. Ja. Ala day me rei ga para. Ja. Maar me no masha ontwikkelen. Leg me uit. Dus dat die. Kan de man bedoel wenkere op. No, dus hier no. Efa dati da moji de leti. Was Want me si wenkere zeker op. parlementariër. Ja, ex. Para. Ja, Ex. ex. Bouw 200 osso. 200 osso. Pe a mesman project. Binnen sapsot project. Ida dat, hè. mesman project. Oh.
Ja, Suralco weg. Op een gegeven moment, dus de man taki, no, Osobobo. 200 Oso. huizen. Maar luisteren jam de Oso. Oh ja, mipsa da permissie udulo senyande oso. Ja, udulo se jande. Ja, udulo senyande oso. Is dat een bepaalde Oso? Stroom naar beneden schreef. Nee, Stroom naar beneden. maar mi fas wan pala fu wan de oso. Ai, Want ja, want trasot sani, ano udulo so. ai, Dat winsi ver va pala. ai, A ver ver tang ala sani. Maar if je druk, ai. a ude bar so prrrr a boroko. Ja, uzulo, so jame. No tatano udulo so. Oh, atrasani. No, want a de tro a bruin sani, wan siri sani. Ja, ja. Dus dat hier, no. Dat is soms mij lukt ook bepaalde de manati. Mm. No, amanda dorossi. Ja, Amanda doet niks die para. ja, Toch? Mm. Mag mij leg uit no. Mijn vrouw me zegt, in een jong. nee. Want je leg uit no, dat hier no. De 2025 NDP o score. Dape. Pe, Dape. pe, Pede osobouw. pe oso bo. Ja, want 200 oso ama bouw toch? Da wana man wani udulo so nya des madama o chago da pe. 200 oso ama bouw dape. Hier is maar. Ja, Toch? Zonder elektriciteit. zonder water. Zonder water, zonder niks. Ja, Dan moet leg uit no. Gewoon aan het takeren no. De man die al draait 2025 naar NDP. suma, Ai, we yere no. ai, Ino kan shiwa maka. ai, De pira bumbu ay di masargadoji. ai. Ino aptera home. Isabi tok. Ay. Of katerak. De chaya gogo sudja maka. Meteji. Isa chari serf go poti in dicholo tapolo beleid. Dus dat die toch. Isa chai serf if de mai ji lek tong of ye lechi to de mai meka money. Soms je lukuria man is toch meteji masargambo. Soms im sarde hara. Minat nesari. Isa sa mesari. Mm-mm. Mesarde man. Mm-mm. Tak voor mij onderdeel van hersen no boom. Nee, Volgens mij. nee, de man die hersenen worken 100%. Ja no? De man is nou wisati de abi. Oh. Oh. Takru hati libisma. Maar mi want tegen de man die toe. Ja. Dat je stap uit die vicieuze cirkel van haat en work. Je sabi toch. Anders Ja. ga je jezelf telkens tegenkomen. Je sabi toch. Ja, ja. Je meet na ngay serifi dat je tan libi. En dat met de volgelingen toe. Dat if je aardje de man is dat je waka zelf passief de man. Maar zij worden er beter van en jij niet. Ja. Awansan sa je feni. Dat tak ai de man is bona pakket. Not more. Next. Ontwikkeling no de. Nee. Scatter. Is kater i klari. Scatter, klaar. Yuna neyente kapito. Ja. Schulden hier en daar. Paimang. Leningen hier en daar. Paimang. Ai. Ino sapim tang. Dus if you want that, En dat dene teji ja. dus if you want that, Ja. dan stem je man. Dem stem je de man. Ja, maar de man go klari. mek paimang. Maar you klari. You klari. You klari. Want woron ja de pakket one day. Meneer. Met hij. Want wasan ma bif teji dem. Tide na de we kosa regeren disi. Da kau ede. Be da se strati. Woron be lonteng. Isabi tok. Alas ma be mek omweg gen fei tini fa disi Ja, fa ja, ja. dati. Ja. No waf de no be dure fukong. Ja. Da president disi. Tak me dweng. Ja. En da krima ede. Mira krima ede. Da krima ede moya ko branch do wat teke pot leki skedere ase woso. Dus dat. Dus dat. Dus uji suma mus ja garani. Dus mi wan legu uit desma de waka in a vicieuze cirkel. Fu hate work. U haru serf puru. I verstaan toch. You abi smalle weg en brede weg. Abra di pasi ka jompo i kame kome kama lama sei wani. Maar no doro pe ego. Maar ja smara pasi. Abro ko batara amaka spikri. Ja. Na pichin picha pasi. Maar je doro pe mgo. Dat Want is- a pasi smara. En ja wan richting. En a richting na ontwikkeling vooruitgang. En dat die. Abi man wakay na smara pasi komit. Smara pasa komituno. Isabi tok. Archi maluku manna na satsa bayo kromo. En vooral de jongwang. Atorsam taklek las. Na ji de jongwang. Ja. Mek u verstaan. Want de bijis mij verstaan sani. Ja, tuurlijk. Want de vieren. Want na dem sorgi. Ja. So. Dus dat we bejuno. Horu serefi. En ik kan leren van terawang. Ja. No denk tak mino man leren van terawang. Isabi tok. Serefi van bren man ik kan leren Ja. wan sani.
Yeah. Serefi fu man di stom ka wenki wansani ye leer wansani. Yeah. Leer fu serefi. Sobu so, efisi buurman e do wansani, i kan mek motief doen to wan na vooruitgang a wan fe serefi. Yeah. De je trushani na grond pran wansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wis na voor saka broko blek. Chipak chisi. Je meki. Je teki chiblaka doti. Want we libita op een vruchtbaar grond. Ja, de mek moeite. Fi fen wansani fi kan napu. De tak ay mina wan jaja sarna man. Isabitok. En minen na masara. Degnati gambo. Ja, Master Gambo, if you want tak, you know, jaja sa namang day netro e doti tap strati. Je hoor, you kondre kring, you kondre sernang. Da you kan nak tapi bochu. Mina wan jaja sa namang. Leksa Master Gambo tagi. Wetaku grantangi, en te wan tralis bak. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you